Goedemorgen, mijn naam is Harry Wezenman en ik loop warm voor een goede doelenwinkel in Ede. Deze heet Een Goed Idee. Hierin worden spullen verkocht die al een keer gebruikt zijn, dus dat geeft een nieuwe kans. En op dit moment zijn we druk bezig de boel te verbouwen. De kledingafdeling wordt 3 keer zo groot en met een aantal hele enthousiaste vrijwilligers die allemaal de handen uit de mouwen steken. De kledingrek gemaakt worden, die wordt geschilderd, alles wordt verder geschilderd en 3 december gaan we open. Ik ga zo dadelijk ook de tongen weer mee te helpen en ik vind het leuk om jullie op de hoogte te houden. Ik kom nu aan in Ede bij de Goede Doelenwinkel en we gaan eens binnen kijken hoe ver het ervoor staat met de verbouwing. Nou, na weer een dag werken, weer iets dichterbij gekomen. Het ziet er al een stuk beter uit. We gaan het waarschijnlijk toch redden. Dinsdag opening.